Van alve weken wachten op zonnepanelen naar alve mannen. Het is bij een soort installatiebedrijf, een gekkenhuis als het gaat om het verdworsemen van wenningen. Zo staat de telefoon bij Avison uit Huisterveen ek reed gloeiend. Maar je kan net meer onvragen behappen dan dat je meest kan hebben. Het betekent eigenlijk nou wel een beetje dat wij even een tijdelijke stop hebben om offertes en prijzen uit te gaan. En dat is er nou voor het eerst aan de hand sinds, ik werk al 12 een heel jaar bijna, dus dat heb ik nog nooit meemaken. Nee. Mochten er wel offertes naar je klant nu doen worden, is er nou nog niks te zeggen over de prijzen. Wat tot onbelangrijk is de toekomst net te versissen. Liekos deze onvraaggekte vorig hier net te versissen wie. Voor het hier weer inderdaad een week of het zien over om deze tijd. Maximaal een jaar hier heug uit, maar dat weer. Ja, dat is nou in deze turbulente markt dat net meer, helaas net meer zo. Dat is heel vervelend voor u, voor de klanten, maar wij kennen er niks al weinig aan verhoren. Al met al is het afwachten hoe het komt met de energieprijzen. Want door de stijgende kosten binnen er meer onvragen als eer. Hier heeft heel Nederland geen capaciteit voor. Dat is gewoon dus de omvang, de aanvraag is zo enorm hoog ten opzichte van wat er leveren we kennen. Dus wij kennen, daar ben wie net eigenlijk net klaar voor, maar de hele markt ik net. Dan zijn er nog honderden bedrijven bij komen, maar die ik dat al, maar dan zit je weer met personeel krapte. Dus het is een hele vreemde situatie op dit moment. Maar goed, wie doen wat we dan kennen en wie hebben sowieso wat je zijn wel niet je werk vooruit.